Test met zelfrijdende vrachtwagens in de haven. Het kan een uitkomst zijn voor het tekort aan chauffeurs. En verder in deze Zeeland nu. Lange wachttijden voor tijdelijke oplossing. En bijzondere gasten op jarig stadhuis. Goedenavond. In het Sloeggebied zijn vandaag de eerste zelfrijdende vrachtwagens getest. De trucks moeten in de toekomst zonder chauffeur tussen het industriegebied en Nieuwdorp gaan rijden. Nu testen ze nog op afgesloten terrein. Wanneer we ze op de openbare weg gaan zien, dat is nog een groot vraagteken. Zo ziet het er redelijk normaal uit. Een vrachtwagen met een aparte, weliswaar wat kleine cabine waar een chauffeur in zit. Maar die chauffeur die doet niks. Hij zit er enkel ter controle tijdens het testen van zelfrijdende vrachtwagens. Als alles goed gaat, kan je ze over een paar jaar zien rijden op de Zeeuwse wegen. Een van de deelnemende bedrijven is er al klaar voor. Op dit moment hoeven we nauwelijks wat aan te passen. Een aantal camera's eventueel om de pilot die op afstand zit te kunnen supporten. En mogelijk 5G-signaal wat versterken. Maar verder, ja, met deze techniek is alles mogelijk. De grote vraag is wanneer we deze vrachtwagens voor het eerst op de openbare weg gaan zien. De voortekenen van de testen hier in Vlissingen-Oost zijn positief. En dat komt goed uit, want de Nederlandse overheid wil van Zeeland een soort proeftuin maken voor autonoom rijden. We hebben hier geen universiteit, dus de echte kennis op het gebied van ontwikkeling van dit soort voertuigen zit niet hier. Die halen we van buitenaf, maar wij hebben wel de ruimte. Nou, wat is nu mooier dan die ruimte gebruiken om dit soort testen te kunnen doen? Het is de bedoeling dat deze zelfrijdende vrachtwagens van dit logistiek bedrijf in Vlissingen-Oost gaan rijden naar een uienbedrijf in Nieuwdorp. Maar voor het zover is moet er nog veel gebeuren. Dit stuur bijvoorbeeld kan er uiteindelijk uit, want ja, een zelfrijdende vrachtwagen kent geen chauffeur. De vraag is natuurlijk of dat uiteindelijk banen gaat kosten. Nou, banen kosten. Er zijn zo verschrikkelijk veel mensen tekort op dit moment. Dat is echt achterhaald. Doe je 20, 30 keer op een dag hetzelfde ritje. Nou, je kan je voorstellen, dat is nou niet het meest uitdagende werk. Het is moeilijk om mensen voor te vinden. Dus als je dit straks door een geautomatiseerd voertuig, een autonoom voertuig kan laten doen, ja, dan heeft dat voordelen. Veiligheid is ook een belangrijk onderwerp. De vrachtwagens kunnen misschien wel veiliger rijden, maar hoe reageren ze op andere weggebruikers? Een normale vrachtwagen die ziet een fietser rijden, die ontwijkt, die komt op de fietser aanrijden, die gaat 1,5 meter naar links, gaat om de fietser heen en rijdt door. Een autonoom voertuig, grote kans, gaat gewoon op zijn rem staan en blijft keurig achter de fietser rijden. Nou, als jij achter dat voertuig rijdt, is dat een reactie die je niet had verwacht. Nou, dat is ook een stuk veiligheid waar naar gekeken moet worden. De komende tijd worden nog meer testen gedaan, maar voorlopig op afgesloten terrein. Het speciale pontje dat wordt ingezet bij SAS van Gent blijkt lange wachttijden op te leveren voor fietsers en voetgangers. Rijkswaterstaat zet het noodpontje in omdat de brug bij SAS van Gent weken dicht is door werkzaamheden. Maar fietsers en voetgangers melden dat ze soms wel een half uur staan te wachten, waardoor sommigen te laat komen voor hun werk. Om het pontje op te roepen kan je een mobiel nummer bellen, maar dan hoor je dit. Meneer, wat vindt u van het lange wachten? Ah, dat is niks. Nee, daar moeten we iets van zeggen. Dat is niet goed zo. Nee, dat kan niet. Niet fantastisch. Nee. Want hoe lang heeft u moeten wachten? Van 11:30. En hoe laat is het nu? 12 uur. Een half uur. In de regen. Het boottochtje zelf duurt maar een minuut of 10. Dat wachttijden zo kunnen oplopen heeft volgens Rijkswaterstaat te maken met het op- en afstappen dat bij het noodpontje veel tijd zou kosten. Over het telefoonnummer wordt vandaag nog overleg gevoerd. Vrijwilligers kunnen zich bij de Wageningen University aanmelden voor een tekentelling volgende maand. Het wordt een tuintelling, want behalve in natuurgebieden blijken er ook best veel teken in tuinen te zitten. Bijvoorbeeld op Schouwen-Duiveland, want die gemeente staat al jaren in de landelijke top 5 als het gaat om het aantal gemelde tekenbeten. Door het onderzoek moet ook duidelijk worden hoe je de teken juist uit je tuin weg kan houden. Dat is belangrijk, want het kleine torachtige beestje kan onder meer de ziekte van Lyme veroorzaken. Binnenroken mag natuurlijk al jaren niet meer bij ziekenhuis ADRZ in Goes. Maar binnenkort mag het ook niet meer buiten bij het ziekenhuis. Ook niet in de rookhokken daar. ADRZ is vanaf eind deze maand volledig rookvrij. Datum waarop dat gebeurt is 31 mei, want dan is het Wereld Niet Rokendag.
Niet alleen de gewone sigaretten en checkies zijn verboden, ook elektronische en kruidensigaretten vallen onder het verbod. Door de vervuiling met PFAS heeft de visserijbranche haar leden een dringend advies gegeven niet meer te vissen voorlopig op de Westerschelde. Dat advies kan niet slechter uitkomen voor Co Dieleman uit Kloosterzande, want hij investeerde kort na zijn pensioen samen met zijn zoon veel geld in een garnalenboot. Maar die blijft nu noodgedwongen in de haven liggen. We zijn een economisch slachtoffer van PFAS. Co Dieleman en zijn zoon zijn niet ziek van de PFAS-chemicaliën, voor zover ze weten. Maar de aanwezigheid ervan in de Westerschelde heeft een dikke streep door hun plannen gezet. Het plan was om per 1 januari 2022 volledig hier te gaan vissen. 2-3 dagen per week. Mijn zoon 1 of 2 dagen per week, die zou dan minder gaan werken. Garnalenvissers uit Zeeland doen een oproep. Ga niet meer vissen in de Westerschelde. En dat doen ze omdat ze zich zorgen maken over de mogelijk hoge concentraties PFAS. Nou ja, onmacht hè. Je hebt een prachtig bedrijf opgericht. Je hebt geïnvesteerd uit eigen geld. Je hebt hier een prachtig schip met alle vergunningen. Je voldoet aan alle eisen. En dan ineens is dat prachtige water hier voor de deur, dat prachtige natuurgebied. Ja, daar blijkt een stof in te zitten, waardoor je de vis die je vangt, de garnalen die je vangt, niet meer kunt leveren. Dus is al het werk om de boot tiptop in orde te krijgen en in de buurt te gaan vissen eigenlijk voor niets geweest. Omdat de schadelijkheid van PFAS voor het gevoel nog niet klip en klaar is aangetoond, is het allemaal slecht te verteren. Ik vind dat erg moeilijk te begrijpen, want zelf heb ik mijn leven lang uit die Schelde gegeten. Velen met mij, of het nou groente was of het was vis. Wij hebben geen gevoel over de cijfers, we weten het ook niet. Of wij hier nou een hoger sterftegetal hebben, of dat hier meer mensen ziek zijn, als elders waar de PFAS-waarden lager zijn. Dus ik heb daar geen, dat is voor mij vrij onbegrijpelijk. Wanneer duidelijk wordt dat er garnalen en of visvangst op de Westerschelde langere tijd niet meer kan of mag, moet Dieleman uitwijken naar Breskens, weg van zijn bekende stek in de buurt van de haven in Walshoorde. En dat gaat weer meer geld kosten. We moeten met ons schip daar naartoe, naar die haven. We moeten zorgen dat we daar goed gefaciliteerd zijn. We moeten zorgen dat we daar onze netten kwijt kunnen. En we moeten telkens 50 kilometer heen en 50 kilometer terug rijden naar dat schip. Waar we nu even met de fiets naar ons schip kunnen. Het was een droom om te stoppen met werken voor een baas en zelf een baas te worden. Die droom, die wankelt nu. Ja, die is al gedeeltelijk in duigen. Want ik ben weer een beetje terug gaan werken. 1 dag per week, om dit te kunnen bekostigen. En dat was nooit de bedoeling. Het was de bedoeling om een aantal dagen per week te gaan vissen. Mijn passie uit te voeren. En dat is nu inderdaad, is dat de kop ingedrukt. En het stadhuis van Terneuzen is jarig. 50 jaar geleden ging het stadhuis in de vorm van een modern schip open. Die 50ste verjaardag is vandaag gevierd met 50-jarigen en ook met echtparen die 50 jaar geleden zijn getrouwd in Terneuzen. Zoals dit echtpaar dat een hele geschiedenis heeft met het gebouw. Heel veel emotie die naar boven komt. Ja, prachtig. We hebben het vanaf het begin eigenlijk meegemaakt. Van de bouw van de kelder tot het hoogste punt. En alle sores die erbij kwam kijken. Het is heel bijzonder. En hoewel sommigen het gebouw afschuwelijk vinden, geniet dit echtpaar nog altijd van de uitstraling van het stadhuis. Gelukkig valt hij op. Ik kan de mening niet delen van mensen die het echt lelijk vinden. Maar ik kan me wel voorstellen dat als je zegt van, ach, een betonnen blok. Dat hoeft van mij niet zo nodig. Dan kan ik me daar wel iets bij voorstellen. Maar als je daar een beetje doorheen kijkt, dan zie je ook dat en het materiaal wat verder gebruikt is, maar ook het licht wat het gebouw binnenlaat, dat gewoon uniek is eigenlijk. Felicitaties ook van burgemeester Erik van Merriënboer van Terneuzen voor de jubilarissen. En natuurlijk ook een beetje voor het jarige stadhuis. En in het kader van de verjaardag werd vandaag ook een virtuele tentoonstelling geopend. In het najaar wordt dan nog een keer een symposium over de bijzondere bouwstijl van het Terneuzense stadhuis gehouden.
Het was een wisselend bewolkte dag. De meeste zon die was er aan zee. En landinwaarts waren er meer buien en was er ook een klap onweer. En ook de komende dagen zijn wisselend. Bewolkt met af en toe regen. Maar ja, die warme temperaturen van boven de 20 graden... die zijn we voor dit moment toch eventjes kwijt. En meer daarover straks in het uitgebreidere weerbericht. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.